29 oktober was de inloopavond bij het informatiecentrum Vathorst met betrekking tot de verbreding van de Laak. Het zal straks mogelijk zijn om vanaf Vathorst naar de Randmeren te varen. Ook worden aan beide zijden van de verbrede Laak fietspaden aangelegd, zodat u straks ook fietsend de Randmeren kunt bereiken. But I know where to start. They tell me I'm too young. U ziet hier een aantal foto's van hoe het er straks uit komt te zien. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes. So that's fine by me. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself enough. Hier ziet u welk gebied wordt verbreed. De werkzaamheden zullen beginnen vanuit Bunschoten en zullen zich zo verder vorderen tot aan Vathorst. De werkzaamheden beginnen eind 2014 en men verwacht eind 2015 klaar te zijn met de verbreding van de Laak. Voor meer informatie kunt u naar www.laakzone.nl.